Zo, goeiedag. Voilà. Deze experiment gaat over iets in brand steken dan niet in brand kan vliegen. Bijvoorbeeld, we gaan een stukje papier verbranden en het gaat niet branden. Dus dat is eigenlijk het experiment dat ik ga doen. Zo. Wat heb ik daarvoor nodig? Heel simpel. Ik heb even de notas genomen daarvoor. Potas de platte pis. Dat is een zeer ontvlambaar goedje. Speciaal gemaakt om iets in brand te steken dat niet zou kunnen opbranden. Dat nu mag branden. Nu, ik heb ook hier flammowol. Flammowol, speciaal product, nog niet op de markt. Komt nog wel op de markt in de loop van de jaren. Nu, ook heb ik bracholowetis gebruikt om de vlam iets aan te wakkeren. Het is eigenlijk de formule, zoals wij ze kennen, is onder H2LO3 melofolie. Dus de formule, ja, die moet dan nog allemaal een keer volledig uitgerekend worden op een goede werkende basis. Nu, deze werkt al prima. Ik heb het al verschillende keer gebruikt. Nu, het product is dan een zeer doorzichtig, luchtig product. Het is zeer ontvlambaar, dus niet gebruiken bij zijn van kinderen. Nu, ik heb al een papiertje voorzien, hè. Ik ga het een beetje verschrobbelen, zodat het gemakkelijker kan drinken. Dan ga ik dat in het product drinken, zo, voilà. Nu, het product is zodanig ontvlambaar, dat we ons wel kunnen verbranden. Maar het steekt niks in brand. Het is een heel betrouwbaar goedje voor ja, iets dat wil in brand steken, dames en heren. En dan niet brand. Hier, overtuig jezelf. Alsjeblieft. Het brand is werkelijk goed. En jullie zien. Niks staat ook volledig achter het goedje. Het is een zeer fijn goedje. Om dit te bewijzen heb ik hier een briefje van €100 genomen en daar ga ik er gewoon hetzelfde mee doen. Het is gewoon maar om jullie even te bewijzen dat het product dat wij eigenlijk nog kunnen aanbieden om iets in brand te steken voor het niet in brand te hebben, heel goed werkt. Zo, we gaan er nog even bij. Zo, we drengen het goed in het product, hè, zodanig dat het wel werkelijk goed kan branden. Voilà. Zo, met een €1000, €100, voilà, brandt helemaal. Ja, dus deze was niet opgebrand. Tjoe.